Ik zei jou, hij had geen TikTok, geen Instagram, maar dat geen miljoenen keren viraal. Koos Carrion van der Woord, wat onverwacht verneemt, toch zien wel heel bijzondere eetgewoonte. Vlees in de yoghurt. Waarom het dat als seks hier zou eet en wat er vindt van alle reacties online, ja, dat kunnen we nou zelf weer van Koos, wat hier is bij ons oorskooft. Ik mijn Koos zei het trouwens. Ja, wist. Ja, je eet als seks hier op vlees in de yoghurt, hè? Maar ranje. En speciaal ranje of... Nee, maak het niet uit. Meestal kar van Cevita. Oké. Maar ken je nou ik zeggen van hoe dat begonnen is? Ik zou het net weten. Dat had me weer vaak vragen. Maar het is in mijn jeugd is het al begonnen. Maar op een legere, volgens mij al op een legere school. En waar het wij gaan, ik zou het weer net weten. Mijn band die dient later ook wel eens. Maar ja, dat dient meer omdat hij het ook die. Maar verder, nee. Ik had het verder dan nooit gehad. Ja, laatst weer erin zei, ja, ik doe het ook wel eens. Maar ja, dat denk ik van. En dat weer of dat net weer. Maar dat kan me ook niks schelen. Nee, maar de band ben er wel mee ophouden? Die band had maar krijg die enorm het heiden die helemaal verder net. Oké, maar jou bent het sekser. Hier ben je maar bezig. Ja, nou ja, ik ben ook 23 en ik zie het op volgens mij zie ik op een legere squallen, dus daar rek ik niet meer uit. Ja, dat heel skoft. En heel skoft, ja. En ik doe het naar mijn plezier op hoe neemt dat. Dus ik vind het nog steeds lekker. Juist er jongen in een gehaktbal, dus ik ga een gehaktbal in de yoghurt in mijn rijden. Ja. Raad vraag misschien. Ik moest dat erbij of net? Nee, ik doe er geen mosterd bij. Okay, en ik geen carbonade. Oké, dus dat komt net in de yoghurt. Nee, maar het is eigenlijk voor mij echt een beetje bekwam mijn man bij het hond, of net? Ja, ik denk dat er hier of jou of hier wel in is. Toen zei ik een keer bij man bij het hond, zei ik een keer reportage. Ik weet niet meer wat wie, maar die vrouw hier een heel vreemd ding in een vreemde etensgewoonte. En nou, ik denk, dan kan ik daar ook wel heen sturen. En dan zou me weer vaak bellen, want ze dacht natuurlijk, ja, dat deze man die betinkt wordt, dat klopt het voor geen meter. Maar op een gegeven moment, ja, toen hadden ze dus, ik wist er veel meer hier uit Ljout en hier uit Holland, waar die had toen een reportage van maken. En dat zit ik nou wel op YouTube, ja. Ja, maar ze hebben wel zin, want je moest beslist een gehaktbal in want toch? Nou, toen weer een gehaktbal, ja. En ik hield de keuze een gehaktbal of vlees, maar ze woonden dus een gehaktbal. Dat is prima. Dat weer wel makkelijker spijt. Ja. Ja. Maar wat voor soort vlees doe je nou dan? Nou, vlees is het lekkerste, hè? Ja, dat vind ik het lekkerste. Maar zit er nou een verschil in yoghurt dan? Want je gaat volle yoghurt, je gaat heel volle... ik haal altijd heel volle yoghurt. Dat heb ik altijd. Nou ja, en dan zeg ik ons heel veel yoghurt van... Ja, ik ben neergeschreven, maar ik ga alles weten zo koos, hè? Geit of plantaardig yoghurt. Is dat werk? Wat voor ding? Yoghurt van de kool of van de geit? Nee, weet ik gewoon. Het is moeilijk doen, jongen. Okay. Ik bedoel, gewoon een pak yoghurt uit de winkel bij. Nou, gewoon, het is maar kijk wat er staat en hup en... Nou, het komt net van de geit. Nou, oké. Nee, prima. Nee, maar... Wist hier nou ook zo'n idee dat filmpje dan zo'n hit werd zo op internet? Nee. De man bij het hond had het toen west en toen zei Erik Visser, wie wil nog een keer een film krijgen, jongen. Ik zei, dat hoort net, jongen. Ik zei, man bij het hond had al west. Ja, en toen explodeerde dat, hè. Toen dat filmpje, en toen laatst nou eens nog een keer west. Toen koek ik de reacties even lezen, omdat ik dus geen TikTok en Instagram had. Kon ik dat even, al die reacties lezen. En ja, dat had ik smakelijk om laken. Want er waren de reacties bij die zijn van, oh, ze moeten hem oppakken. En ze moeten hem naar GGZ brengen. Ah, dat vind ik prachtig mooi, ja. Zo kijk, al die reacties, de laatste komen. Ik vind het prachtig. Wat weer door de extra reacties dan? Nou, die van GGZ, ja? dat is mijn meeste bibelen. Maar jongen, er staan, weet ik hoeveel reacties staan er wel net op. En dat vond ik een van de mooiste reacties van iemand naar GGZ. Dat vond ik geweldig. Okay, ja, dat kon ik smakelijk om laatje. Vond ik geweldig. Dus toen smaakte het nou beter, die yoghurt? Nou, misschien wel, ja. Nee, dat maakt me niet uit wat ze zeggen. Want ik bedoel, ik verhoor die er net om. En een positieve reactie. Ben je direct wel koos of blijf al in de negatieve? Nee, ik ben denk wel positief. Ik bedoel, dan moet die man zelf weten wat er eet en dat soort dingen. Hè. Dus, en dan ben ik gewoon die hinnik vreemde eten gewoon. Die weet ik zo'n die mee en dat zetten ze er dan echt del. Maar nee, dan ben ik wel positief. Maar ja, ik denk dat de meeste wat negatieve reacties zijn. En die snappen het net en dat het nog lekker is en dat soort dingen. Hè.
Nee, maar smaak verschillen toch? Of net? Ja, ik denk dat ik ze bloot, hè. Ja. Die een hoort van de man en de andere hoort van de dochter, hè. En dan ben ik gewoon die horen van allebei, dus... Nou, ja, zo zou dat. Dus, ja, dus wat dat betreft, zeg, dat had natuurlijk ook Martien nu te staan soms. Hè? Word je nou wel eens herkend dan op straat? Dat is op het heden, nou, herkend, ja. Ik woon net Roedrouwen, maar als de bus in het winkelcentrum in Danwaard is, dan... ja, dan teken je die op schouder, hoor. En hoe is dat van vlees in die auto en daar rijden? Ja. Een kleine week bij de Dante met de hele cup. Ja. En dan zit een vrouw naast me die zegt me, jongen. Ik zei, kan ik jou helpen? Zei ik zo uit de gek. Nou, hij zei, joh, maar zeker die man. Nou, dan kreeg je weer hetzelfde verhaal, hè? Ja, dat is op het heden wel zo, ja. Ja, maar je wordt er net misselijk van het verhaal. Nee, dat is me wel goed, wel leuk. Ik bedoel, ik had het net bewust sardine. Ik bedoel, ik doe het al zo lang. En ja, dat zo'n grote reacties komen. Van de andere kant is dat wel leuk. Ik bedoel, als nou juist weer 2,5 miljoen. En die 2,5 miljoen is ook al weer mee hebben. Dus, ja, volgens mij zijn er nog haast maar ja, ik wil hebben 50 centen van iedereen aan. Ik bedoel, dat is wel mooi geweest. Nee, je hebt wat vlees ook in. Ja, daarom. Ja. En jacht daar aan je. Ja, dan smaakt het nog beter mee maar Ja, is. Nou, eet je dus wel jacht maar aan je en vlees. Hoe zit het met de partner? Waar? Met de partner, met de vrouw. Nee, joh, daar zit ik in het filmpje. Hè? Die maakt er niks van haar. Hè? Nee, waarom net? Vindt ze dan? Had ze het wel proberen? Nou ja, ze zou dat ik dan nooit proberen. Hè? Maar dan kan je proberen maken. Maar ik denk net dat ik haar zelf hier kreeg. Want ze vindt dat zei dat in het filmpje. Ze weer gewoon schande van vlees. Nou, ik vind het heerlijk. Vlees met een beetje warm bij. Dan jagen, dan raaien de tron. Ah, jongen, ik vind het zo lekker. Hè? Ja. Ja. Wat stel voor dat de meesten toch denken van ik wil het even thuis proberen. Hoe moet ze het aanpakken? Gewoon een stoofvlees. Ja, maar een stukje mal vlees. Beginnen met een gehaktbal. Dat is makkelijk. Wat in steekjes en wat yoghurt roeren en wat raaien en dan tronen kwam er. En jongen, het is heerlijk. Het is heerlijk. Maar ja, daar ben ik die was net eerst te beginnen, dacht ik. Maar die ging voorroeren nekken, denk ik. Het Gries en jongens hadden het dan hier. Ja, ik denk het. Ja, wat zou jou... Ja, nou ja, de meesten zeggen het is net te verretten, maar Koos vindt het wel lekker. Ja, wees. Ik zeg echt in het filmpje, reekwast. Ben je daar ook mee bezig? Nou, dat had ik even proberen, Ja. maar ja, dat smaakt het me ook wel. Maar het is geen vlees of gehaktbal, nee. Wederwast, hoe ligt het zo dan? Weer was, ik had er wel zo'n was zien. Ja, maar dan weet je dat het een soort gehakt is. Dan was je ook wel zien. Of je wasjes had ook het ook, ja. Ja. Ik ga nog geen volleybal of zo, hè? Dat net. Dat net? Nee, dat gaat wat te vier. Ja, nou ja, dat is meer wel onderzien. Die eet ik wel op. Daar hoef je net in de zwaar hoe de meisje. Ik had er één zin van jou. En die mag je zelf in hoor. Meisje, je willen. Het culinair hapje is voor Koos Carrion. Nou, een puur lekkernij. En dat is natuurlijk yoghurt, vlees En raaien. ja. Zie je dan Koos Carrion dat je west binnen. En dat je de luisteraars ook nog wel op een hicht gebracht had. Hoe lekker het wezen kan. Ja, dank u wel.